Pottenkijkers. Happy New Year, baby. Nou, die ligt straks weer constant op de wc. Ja, hallo, zo kan ik toch niet slapen? Dit gaat nog wel de hele nacht zo door. Hoe kan je nou zoveel vergif in je bek proppen, hè? Weet je wat voor aanslag dat heeft op je lichaam? En je efficiëntie? Ah joh, één vleesje ga je toch niet meteen dood? Nou ja, je gaat tenminste wel vrolijk dood. Yo, als je alcohol nodig hebt om het gezellig te hebben, dan ben je echt zielig. Precies, Davy, zielig. Dat is het goede woord. De jeugd van tegenwoordig is allemaal aan de alcoholisme, toch niet normaal meer. En om maar te zwijgen over die drugs, hè. Die drugs, dat is puur vergif. Wow, handman. Yo, relax je spirituele energieën. Zo erg is het niet. Oh ja, ben jij er zo eentje? Zo'n verdomde yoga-snuiver. Lekker door de week met je mindfulness en je pure bronwater. En dan in het weekend alle chemicaliën naar binnen proppen die je kan vinden. Hen, what? Er is niks mis met recreatief gebruik, man. Als je maar je pokon laat testen en je chakras vrij zijn van blokkades. Ben jij nou helemaal uit je pot gerukt, lamme tak? Het begint met pokon. En voor je het weet, ben je een uitgerangeerde bermplant die naar hondenpies ruikt en pure pesticiden rookt. Alcohol is stiekem ook gewoon een harddruk, hè? Dat mag hij toch lekker zelf weten? Niemand heeft er last van. Weet je, mij maakt het allemaal niet uit zolang het maar natuurlijk is. Hashtag Healthy Drug Life. Hey. Mi body, ella su temple. In mijn lichaam komt er geen troep. Ja, de mijne is ondertussen een uitgezakte ruïne. Dat extra glaasje of pilletje maakt ook niks meer uit. Kijk eens, plantjes. Voor jullie is het ook een nieuwjaar. Santé! Ja, maar wat is dit? Wow. Oh. Jemig! Je komt niet in mijn wortels. Wow, hola, is dit... Ja, vodka. Hatsa! Nou, dan gaat je tempel, Davy. Nee. Bel de monumenten zorgen maar vast. Dit is niet oké. Okay. We zullen ons dood hebben. Wauw. Like, ik vibe hem helemaal hier, zeg maar. Echt intense vibes. Oh, come on, Davy. Laat je gaan, man. Hey, rot op met je peerpressure. Woehoe, party! Totaal geen zelfbeheersing. Zie je, Henny? Hallo, nacht. Nog acht. Wel geluk in Turk, hè, Lu? Hey, Barry. Adieu, hè. Oh, hij is zo lekker stevig in knolvorm, maar het is echt mijn droom, man. Oh my god, dit is zeg maar echt de beste party ever. Jongens, luister even naar Henny. Ik ben niet altijd de makkelijkste, maar dat komt natuurlijk met mijn geweldige sterke persoonlijkheid. Maar wil ik toch even van de gelegenheid gebruik maken om tegen jullie te zeggen dat ik zo verschrikkelijk veel van jullie allemaal hou. Oh, ook van jou, Renna, met je lelijke muil. Ah, ik ook. Jullie helpen zeg maar gewoon de hele wereld aan de tering en toch kan ik niet meer zonder jullie. Oh man. Jullie zijn echt de meest bekrompen en kortzichtige planten die ik ken. En ik kan me geen leven meer voorstellen zonder jullie negative energy vibe. Oh, ik voel me vet beledigd door wat jullie allemaal roepen, maar ik hou duizend veel van jullie, dus het kan me niet schelen. Ja. Ik vind jullie ook allemaal heel lief. Met zo'n mooie plant, hoor. Oh, Grubhug! Oh. Kijk even uit voor mijn stekeltjes. Misschien is Verzander al vanmorgen allemaal een klein beetje normaal doen. Dus.